Kijk, het is allemaal even anders. Het moet even wennen. Maar het is best wel leuk wonen hier, hoor. Enkele maanden na de verhuizing vinden bewoners steeds meer hun plek in het nieuwe woonzorgcentrum De Oevelgunne in Gendringen. De locatie in het hart van het dorp werd afgelopen weekend geopend tot vreugde van zorgorganisatie Azora. Hier komen mensen te wonen en wonen al die een beperking hebben, dus die zorg nodig hebben. Maar hier kunnen ook mensen wonen die dat nog niet nodig hebben. Hier kunnen mensen bij elkaar komen wonen die elkaar kunnen opzoeken, die gezelschap aan elkaar hebben, die leuke dingen met elkaar kunnen doen. En vooral de verbinding met het dorp Gendringen is denk ik een hele belangrijke. Naast Azora verhuren ook Estinea en Wonion zorgwoningen in de locatie. De partijen hopen dat De Oevelgunne een huiskamer wordt voor het dorp. De lokale tafeltennis- en koersbalvereniging maken al gebruik van het pand. We hebben een vijftal verenigingen die er nu inmiddels al gebruik van maken, die eerst nog in de Gent zaten. Maar we hebben ook wat, zoals dat zo mooi heet, multifunctionele ruimtes. Maar ook in het verband met van en voor Gendringen is het dus ook voor Gendringen. Dus kom leuke dingen doen in De Oevelgunne. Het ziet er gewoon goed uit, een mooi café. Waar alle mensen, maar ook de inwoners van Gendringen zelf een natje en een droogje kunnen halen. En dan gewoon met de bewoners van hier het gesprek aan kunnen gaan. Het ziet er echt prachtig uit. Ook zijn er activiteiten voor de bewoners. Maar mevrouw Van den Berg kijkt eerst de kat uit de boom. Dat probeer ik eerst nog even uit. Ik bedoel, want ik ga geen pimpampet spelen bijvoorbeeld. Daar heb ik nou niet zo'n zin in. Bewoners moesten in het begin best even wennen en dat is ook logisch. Je gaat verhuizen, dat heeft iedereen. Het is een stukje groter dan dat ze gewend waren. De afstanden zijn wat groter, maar na een maandje was iedereen best gewend. En ik durf nu rustig te stellen dat als ik bewoners spreek, ze mij nu al aangeven dat ze heel erg gewend zijn en blij zijn dat ze weer hier in Gendringen wonen. Ik blijf hier zo lang als ik kan. Ik zal niet zeggen hoe, maar ik bedoel, ik zit hier goed.